Wat vinden jullie van de hege benzineprijzen of dieselprijzen in Wurg? Dat is schandalig heeg. Ik rijd nog zakelijk, dus ik ken dat wat afschromen. Maar joh, een privé 1000 kilometer rijden, jongens. Die maar die kosten betalen blaast. Net best hoor. Nee. Dat zou ik zeggen, fuck. Ik krijg het zeer dat ik de dak op. Het scheelt 30 cent. Dit is dezelfde pomp, maar die is meer 30 cent goedkoper. In je tank en dan best 100 euro kwijt. Dus daar moet je echt een beetje om denken van hoe je dat doet. Nou, dat is niet best nee, hoe echt die prijs is. Want de gewone burger die kan zo wat niet meer rijden met de auto. Maar stel de benzineprijs die gaat straks nog meer omheen en het wordt op een gegeven moment wat 3 euro. Wat geef je dan van? Nou, wat minder maar dat heen. Hou het maar de vrouw op een fiets. Ja, hou het maar het mooie arbeid. Als het dat ik weer fietsen kan, maar dat is ook waar. Kom ik net op een fiets. Ik had wel in de gaten bij de pomp van waar ben ik een goed keerstut. Misschien het elektrisch rieden, is dat dan misschien wat voor jou? Ik doe wel goed bij de holen, denk ik. Ja, dat speelt het natuurlijk ook wel. Hè? Dus misschien bij de aanschaf van een volgende auto. Nee, dat heeft mij niks. Dat is heel elektrisch in. Ik moet een motorgeluid horen.